Je luistert naar Ondersteboven, live vanuit Australië en Nederland. We hebben een heel mooi programma voor je. We gaan het onder andere hebben over wapens. Wapens die 3D worden geprint in Nederland. En natuurlijk de wapens in Amerika. Het zal je niet ontgaan zijn, die vreselijke slagpartij in Nederland en in Amerika. En dan gaan we het ook nog hebben over de gereformeerde kerk. Hoe zit het nou met de rol van man en vrouw? En hoe geëmancipeerd is Nederland? Welkom bij Ondersteboven. Surely we can all agree our school should not be the softest target. Our school should be the single hardest target in our country. Bruce Springsteen en Streets of Philadelphia. Het is een stad waar ik 2 jaar gewoond heb. En als je in Philadelphia bent, dan heb je een heel mooie gedeelte. Dat is Zuid-Philadelphia, South Philadelphia. Als je dan naar het noorden gaat of als je daar naar het westen gaat, daar heb je echt de ruwe randjes van Philadelphia. En daar is het niet altijd heel erg veilig. Ik kan me nog goed herinneren dat ik daar ooit eens verdwaald ben. Toen had ik mijn vrouw opgehaald van Newark, het vliegveld in New York. En toen verdwaalde ik in Noord-Philadelphia. Nou, ik kan je 1 ding zeggen, dat wil je niet doen. Want opeens zijn alle straatnamen die zijn verdwenen. Alle bordjes zijn verdwenen. En je moet het zelf maar, je moet jezelf maar zien te redden. En mensen die zijn ietsjes minder vriendelijk in die omgeving. Welkom bij Ondersteboven, het enige radioprogramma dat wordt gepresenteerd uit Eltham, Australië en natuurlijk vanuit Nederland. Hallo, goedemorgen, goedemiddag, goedenavond, Erik van Vliet. Goedenavond, Jan-Willem, in Australië. We gaan het hebben onder andere over wapens. We gaan het hebben over 3D-geprinte wapens. En natuurlijk gaan we het hebben over Amerika. Dat linkt ook een klein beetje aan Streets of Philadelphia. Het is een stad die in de jaren 80 heel veel geweld kende. Daarna is de stad enorm opgeklommen. Is het een wat meer welvarende stad geworden. Maar ook daar heb je nog hele gevaarlijke delen. De supermarkt waar ik bijvoorbeeld mijn inkopen deed. Daar stond altijd een politieagent voor de deur. Dan zou je denken, nou dat is mooi veilig. Nou, je voelt je er niet echt veel veiliger door. Ik neem aan dat je het een beetje gevolgd hebt, die hele wapendiscussie in Amerika, Erik. Ja, ik heb het een beetje gevolgd, maar net wat we ook een beetje in het voorgesprek gezegd hebben. Hè, van, het hoort eigenlijk ook bij de Amerikanen, hè, want ik heb hier dan ook zeg maar iemand gehad van de zomer, die was hier op vakantie. En die komt dan uit Texas, maar die vindt het alleen maar normaal dat je een wapen hebt. Hij zegt, ik heb er 2. Ik heb er eentje zeg maar in mijn huiskamer liggen, in de la. En de andere heb ik in mijn auto, in het handschoenenvakje. En dan ben je al verkeerd bezig, lijkt mij. Hè? Want als je daar je wapens al in bewaart, want dat zei ik ook tegen hem. Iedereen die kan zo in die auto komen. Hè? En ja, dan, het zal maar zo gek zijn die er vorige week meemaakte. Die dan ook zijn school binnenstapt met zo'n wapen en mensen gaat doodschieten. Hè? Maar wat zegt hij daar dan op? Ja, daar zegt hij niet zoveel op. Hij zegt, ik moet het bij me hebben, want stel dat er wat gebeurt, dan kan ik me altijd verdedigen. Ja, ik denk, van voel je je dan zo onveilig in Amerika, weet je wel. Maar nee, daar wil hij verder niet echt antwoord op geven. Maar ja, ik vind het raar hoor. Waarom ga je nou in hemelsnaam je pistool in het handschoenenvakje van je auto bewaren? Ja, en ook nog geladen, hè? Dus je hoeft alleen op het knopje te drukken, de veiligheidspaal eraf en je kunt schieten. Hè? Ja, je bent zo klaar, het is net een Nintendo, maar... Het is opvallend trouwens dat in Canada heb je ook heel veel wapens. En dat is niet alleen maar voor de jacht. Daar heb je per persoon in de bevolking heb je volgens mij bijna evenveel wapens als in Amerika. Toch heb je daar niet van die school shootings. Daar heeft Michael Moore heeft er wel eens een documentaire over gemaakt. En toen zei hij van nou, één van die dingen, en dat linkt ook een beetje naar wat jij zegt, Erik. Één van die dingen in Amerika is dat er heel veel angst is in Amerika. Er wordt heel erg met angst gewerkt en van je moet jezelf verdedigen. Want als je geen wapen zet, dan gaat het mis. De beste remedie tegen een slechte man met een wapen is een goede man met een wapen. Ja, en dat relateert dan weer natuurlijk aan de Second Amendment. Dat ooit is heel lang geleden, echt weet ik veel, een paar honderd jaar geleden is opgesteld. Waarin wordt gezegd van nou, je mag altijd een wapen dragen. Maar die wapens die waren lang natuurlijk niet zo krachtig als nu. En weet je wat ik opvallend vind, Erik? Dat er dus wij vanuit Nederland, en voornamelijk vanuit andere landen eigenlijk, zeggen dan van nou, er moeten minder wapens komen. Dat ligt gewoon aan de wapens. Als de wapens worden verminderd, dan zie je gewoon minder van die school shootings. En dat zie je dus ook wereldwijd. En toch zeggen heel veel Amerikanen, net als Donald Trump in dat fragmentje, van nee, niet minder wapens. We moeten meer wapens hebben.
De docenten die moeten zich bewapenen. De school moet een groot fort worden, zodat niemand erin kan komen. We hebben geen probleem met wapens. We hebben problemen met mentale gezondheid. Ja, daar heeft hij natuurlijk wel een punt. Hè? Want er zijn natuurlijk ook mensen... Kijk, stel dat je die wapens bijvoorbeeld zou gaan verbieden in Amerika. Waar ik trouwens wel voorstander van ben, hoor. Want ik heb zoiets, laat ze de boel maar verbieden. Misschien dat het dan wat minder wordt. Maar ja, als jij echt een aanslag wil plegen, of jij wil echt iets doen, hè, je wil echt mensen doodschieten, dan kun je altijd, ook al zijn die wapens er niet meer in Amerika, die je zo op elke hoek van de straat kan kopen, zoals dus nu het geval is. Als jij echt wil, dan kun je zo in een wapen komen. Dus ja, en dat is trouwens overigens niet alleen in Amerika zo. Hè. Als ik hier in Nederland in het criminele circuit zeg, ik moet een wapen hebben, dan heb ik hem ook binnen een dag in huis. Dat is ook geen probleem. Ja, maar dus wat wil je daarmee zeggen? Los je het daarmee wel op, weet je. Als je al die wapens in Amerika gaat verbieden, hè, bijvoorbeeld. Dus dat niemand een wapen meer mag hebben. Want ja, de echte gekken, die komen altijd in een wapen. Hè. Snap je wat ik bedoel? Nee, ik snap niet wat je bedoelt. Je snapt niet wat ik bedoel. Nee, totaal niet. Kijk, luister, stel dat ik een aanslagpleger ben. Of ik ben iemand, ik ben ontzettend gefrustreerd en ik wil iedereen neerschieten op school. En er zijn geen wapens meer. Hè? En ik wil echt een wapen hebben. Nou, dan kun jij in principe, als jij het criminele circuit ingaat, kun jij zo in een wapen komen. En wat dacht jij bijvoorbeeld van die dark web? Want daar kun jij gewoon wapens bestellen. Hè? Net als een postorderbedrijf. Dan komen ze gewoon, aanbellen. Ja. Je tekent en je hebt een geweer in huis. Ja, maar als jij dat vergelijkt met iemand die 18 is en die gewoon legaal een winkel binnen kan komen, dan maak je dat toch veel makkelijker. Dan je maakt het makkelijker om die wapens te krijgen. Ja, dan heb je veel grotere kans. Daar heb je ook helemaal gelijk aan. Dus volgens mij lost het natuurlijk ook een hele hoop op als je het gaat verbieden. Maar als iemand echt wil, weet je, dan kan die zo aan een wapen komen natuurlijk. Is dat niet een beetje zo, hoe noem je dat, een beetje polariserend? Hè? Dat je zegt van, nou weet je, omdat mensen toch wel aan een wapen kunnen komen, dan doen we helemaal niks meer. Hoewel je wereldwijd ziet, als er wat aan die wapens wordt gedaan. Dat heb je ook in Australië gezien. Hè? Toen was een vreselijke schietpartij in de jaren 90 op Hobart. Toen heeft de premier Howard, die heeft toen gezegd van, dit is genoeg. Alle wapens inleveren, we kopen ze allemaal terug. En heel veel wapens die zijn verboden. En je mag alleen maar een wapen hebben voor bepaalde doeleinden, maar niet om jezelf te verdedigen. En sindsdien is er dus totaal geen slagpartij meer geweest. En dat zie je ook wereldwijd. Dus als je gewoon kijkt naar alle data die erop, waar je gaat kijken van hoe makkelijk is het om met een wapen te komen en hoe is dat gerelateerd aan dit soort shootings, dan zie je een hele duidelijke, ja, daar kan je bijna geen speel tussen krijgen. Dat als er meer wapens zijn, zijn er gewoon meer schietpartijen. Dus als je dus minder wapens in een samenleving hebt, dan zal je ook minder schietpartijen hebben. En ja, natuurlijk kan je altijd wel een wapen krijgen, maar dat wordt wel veel moeilijker. Dus wat Donald Trump zegt van, nou weet je, we moeten maar iedereen gaan bewapenen. Dus meer wapens, dan doe je eigenlijk het tegenovergestelde. Ja, dat heb je ook gelijk aan, weet je. Kijk, wat Trump zegt, dat is natuurlijk ook belachelijk. Maar in Nederland bijvoorbeeld, ook even een voorbeeldje. Hè, daar kun je ook niet op elke hoek van de straat een geweer kopen of een pistool. Maar ja, kijk maar eens naar opsporing verzocht, joh. Je ziet daar mensen met geweren in supermarkten staan. En dan denk ik ook van, hoe kom je daar toch in hemelsnaam aan? Maar ja, als straks die wapenverkoop in Amerika stopt en je kunt het niet meer overal kopen, nou ja, dan hebben we weer een nieuwe discussie. Want die 3D-printers die zijn er, hè? Dus je kunt je eigen wapen printen, joh. Daar gaan we het dadelijk eens eventjes over hebben, over die 3D-printers. We gaan eerst eventjes muziek draaien. Als mensen niet weten wat die 3D-printers zijn, hoe je dan een wapen kan uitprinten, ik zou zeggen, zoek het even op internet. Gaan we het dadelijk uitgebreid over hebben. Welkom. Je luistert naar Ondersteboven, live vanuit Australië en Nederland. We zijn allemaal hetzelfde soort mensen, maar toch wel een klein beetje niet. Want Amerika die staat daar toch wel een klein beetje alleen in hoe ze denken over wapens. Als je dan kijkt naar de media. Ik heb bijvoorbeeld gekeken dan naar verschillende mediabronnen in Nederland, in Australië en ook in Engeland. En die zeggen eigenlijk allemaal wel hetzelfde over. Want dat wapenbezit, dat is maar moeilijk te begrijpen. In Nederland zijn wapens veelal natuurlijk verboden, maar de Nederlandse politie die maakt zich zorgen over wapens die via 3D-printers de huizen inrollen. Heb je er wel eens van gehoord, Erik? 3D-geprinte wapens?
Ja, van 3D geprinte wapens niet. Ja, natuurlijk wel vorige week, want toen was natuurlijk nieuws gekomen. Natuurlijk wel van 3D geprinte onderdelen voor machines, hè. Die werden er al voor gemaakt. En dingen voor in huis, snuisterijtjes, die werden al 3D geprint. Maar ik weet niet hoe dat werkt. Als jij bijvoorbeeld een wapen print, bijvoorbeeld, hè, is het dan ook daadwerkelijk zo dat je ermee kan schieten, bijvoorbeeld? Zeker. Ja? Ja, hoe zeker. Kan dat dan? Ben jij daar ook ingedoken? Want het is voor mij echt een heel nieuw medium, hoor. Nou, ik ben er niet ingedoken. Ik heb er wel wat over opgezocht. Maar je kan natuurlijk met je 3D-printer kan je allerlei onderdelen printen. En het is niet, het is niet zozeer dat je dus een heel wapen aan het printen bent. Je bent onderdelen aan het printen. Dus net als voor elke machine kan je onderdelen printen. Nou, een wapen bestaat natuurlijk ook uit onafhankelijke onderdelen. Nou, dan moet je misschien nog wel een veertje bijkopen of iets anders, wat je gewoon in een do-it-yourself-zaak kan kopen. Maar het ontwerp en de delen die je moet printen, die kan je dus gewoon online vinden. Dan weet ik niet precies hoe goed die huistuin- en keukenprinters daarvoor zijn. Hoewel, huistuin- en keukenprinters hangt er natuurlijk net vanaf wat voor een soort van cartridge of plastic spul je erin stopt. Hoe goed dat werkt. Maar dat is het hele probleem. Dat er dus ontwerpen zijn online. Die je gewoon kan vinden. En dan kan je dus gewoon gaan printen. En dat is heel erg lastig tegen te gaan. Want ja, iedereen kan natuurlijk gewoon een 3D printer kopen. En dan is het dus die ontwerpen die illegaal zijn. Maar, ik heb het nog niet geprobeerd. Nee, maar kijk, weet je wat ik me afvraag? Kijk, als bijvoorbeeld een wapen officieel gemaakt wordt in de fabriek, hè, dan wordt dat allemaal berekend. Hè, van de loop die moet zo lang zijn, de dikte van het materiaal moet zo zijn, want anders dan gaat die kogel niet goed. En bla bla bla, het handvat moet zo zijn, dat moet onder zo'n hoek staan. Als je zo'n 3D geprint wapen hebt bijvoorbeeld, die voldoet nooit aan die eisen, weet je. Dus stel dat jij bijvoorbeeld een wapen print met een kogeltje erbij, want ik neem aan dat je die kogels ook moet printen. En jij gaat hem bijvoorbeeld gebruiken op een groot veld om te testen. En dat geweer, die heeft eigenlijk de verkeerde dikte van de loop. De lengte is niet goed. Het handvat staat op een bepaalde hoek die niet in orde is. Ja, hoe kun je dan zo'n wapen ook goed maken? Het lijkt mij niet in orde, hoor. Maar hoezo niet? Want je kan toch vrij precies printen? Ja, je kunt vrij precies printen. Maar zijn die blauwdrukken en van die wapens en zo, hè? Want in een fabriek wordt alles getest, hè? Dus als er een wapen uit zo'n ding komt rollen, dan wordt dat getest. Die voldoet aan de, tussen haakjes veiligheidseisen. Ja, het lijkt mij sterk, maar nogmaals, ik heb geen verstand van 3D-printen. Dat met zo'n blauwdrukje en dat jij met zo'n 3D-printer ook een wapen kan printen, wat ook aan die veiligheidseisen voldoet. Hè? Dat die niet in je hand explodeert bijvoorbeeld, of weet ik veel wat, snap je? Ja, wat die veiligheidseisen, dat weet ik niet precies. Maar ik neem aan, maar dat is meer vanuit het bericht dat ik van de Nederlandse politie hoor. En de zorgen die ze daarover hebben, dat die wapens dus wel werken. Want anders zouden ze zich geen zorgen maken als het een beetje een Lego Pinocchio wapen zou zijn, dan zou de politie denken van, nou ja, weet je wat, dat gaat nooit werken. Maar het werkt dus wel heel goed. Dus op de een of andere manier zijn die ontwerpen dus eigenlijk heel goed. En waarschijnlijk hebben ze dat behoorlijk getest, want het is natuurlijk een enorme handel, hè? Want veel vraag is natuurlijk illegaal, dus Kan ik me voorstellen. Maar ik moet zeggen, stel dat ik een crimineel was bijvoorbeeld. En ik zou bijvoorbeeld een overval willen plegen. Of, het is mooi dat je zegt stel. Dus stel. Dat is mooi. Ja, nee, maar stel dat ik dat zou zijn. Hè, of ik zou een crimineel zijn. Dan wil ik toch een kwaliteitswapen in huis. Dan wil ik niet een 3D'tje hebben, weet je. Dan zou ik toch echt voor iets meer gaan. Dat ik zeker weet dat het allemaal goed gaat. En dat ik niet straks bij die overval voor verrassingen kom te staan. Tenminste, ik denk even vanaf een crimineel brein, weet je wel. Dus, ik denk dat ze dat 3D-printen ook niet alleen moeten gaan verbieden. Maar ik denk ook dat ze die verkoop legaal neerzetten op internet. Voor die blauwprinten, dat ze dat moeten verbieden. Want dat is eigenlijk net zo erg. Hè? Want als die er niet meer zijn. Ja, dan zal het ook gaan afnemen, denk ik, of niet? Ja, dat klopt. Daar gaat ook precies die discussie over. Dus de discussie gaat over er zijn over 3D-geprinte wapens. Maar eigenlijk gaat het over, moeten we die ontwerpen gaan verbieden? Want die 3D-printers op zich kan je natuurlijk niet verbieden. Die worden ook voor allerlei andere dingen gebruikt. Maar het gaat echt om die ontwerpen. En
ja, inderdaad, doorgewinterde criminelen, die zullen het nog altijd gewoon kopen. Ja. Maar mensen die gewoon een wapen onder hun bed willen hebben, denken van, dan weet je, dat is mooi, dan voel ik me veiliger. Die mensen, die gaan misschien wel naar de 3D-printer. Ik wil het even over iets anders hebben. Dat gaat over man en vrouw. Dus dadelijk gaan we het over de stelling hebben. En de stelling is, de man die zou moeten helpen in het huishouden. Daar gaan we het dadelijk over hebben. We gaan het ook al hebben over hoe geëmancipeerd die mannen en die vrouwen nou eigenlijk zijn in Nederland. En de stelling is, mannen zouden moeten helpen in het huishouden. Daarnet hadden we het over de rolverdeling van man en vrouw. Dan denk je dat Nederland is toch behoorlijk geëmancipeerd. En wat schetst mijn verbazing, in Nederland komt dus ook dit punten voor. 14, de versen 34 en 35. Ah ja. Laten uw vrouwen in de gemeente zwijgen. Het is hun immers niet toegestaan te spreken, maar bevolen onderdanig te zijn, zoals ook de wet zegt. Dit is geen grapje, dat komt uit Urk, dat was in het nieuws. Dat ging over het volgende, de gereformeerde kerk in Nederland. Daar officieel mogen vrouwen dus geen hoog ambt bekleden, die moeten gewoon zwijgen. En dat is gebaseerd op delen uit de Bijbel. Nou, daar hebben ze 21 dagen over gediscussieerd of ze dat niet moeten gaan veranderen. En nou zijn ze dus het over eens geworden dat ze dat niet moeten gaan veranderen. Dat vrouwen die moeten gewoon zwijgen. Nou, daar is niet iedereen het over eens. Ze hebben ook mensen uit Emmeloord gesproken en die waren het daar niet over eens. Vindt u dat vrouwen moeten zwijgen? Nee, absoluut niet. Nee, nee. U voelt zich ook niet onderdanig aan de man? Nee, zeker niet. Nee, ik voel me echt heel gelijkwaardig hier. Het mooie is dat hij uit Emmeloord, dat is dus een hele jonge man. En die zegt dat dus. En ja, die mensen die lijken ook veel vrolijker. En die andere man die komt uit Urk. Dat is een beetje een oudere man. Die lijkt niet zo vrolijk, maar die lijkt heel serieus die Bijbelteksten te lezen. En Erik, jij hebt eventjes de Bijbel erbij gepakt. Ja, maar ik kan niet zo snel vinden. Dus dat laat ik eventjes rusten. Maar ja, het is een rare discussie hoor. Maar ja, aan de ene kant snap ik het ook wel een beetje. Want ja, ik heb daar ook 35 jaar in de Bijbelbelt gewoond. En die mensen die zijn zo overtuigd van hun doen en laten. Dat ja, daar kun je ook geen spijker tussen krijgen, denk ik. Maar wat snap je er dan aan? Nou ja, dat hun voet bestuk houden. Hè? Dat de vrouw zeg maar niet zo'n ambt mag bekleden binnen de kerk. Hè? Want er zijn natuurlijk hoofdzakelijk mannen. En je ziet het ook op straat. Hè? Tenminste, waar ik gewoond heb, daar zie je ook de mannen voorlopen, de vrouwen erachter. En ja, ook de verdeling thuis hè, is helemaal daarop gebaseerd. Hè? De man, ja, dat is misschien wel weer een andere discussie. De man die doet eigenlijk niks in huis, die werkt. En de vrouw vaak in die gezinnen, die doen vaak, ja, die hebben vaak ook geen baan. Hè? Die zwaar protestantse gezinnen, die doen gewoon het huishouden. Dus heel ouderwets. Ja, en die laten zich ook niet omvormen. En die houden hun mond wel, weet je wel. Want die weten toch misschien wel in zich van, hier krijg ik niks tussen en dit verandert niet. Maar weet je wat ik dan niet snap? Hè? Dus, kijk, aan de ene kant denk ik van, ja, weet je hebt een groep opgericht en dat is een grote groep. Dat is de Gereformeerde Kerk van Nederland. Dat is natuurlijk groot. Ja. Dat als je dus als vrouw, maar ook als man, hè, dat die dus, hoe kan je nou zeggen dat, en dat is gezegd door de Gereformeerde Kerk, van nou, we hebben niks tegen de emancipatie van de vrouw. We vinden de vrouwen gelijk. Maar tegelijkertijd zegt hij van, ja, de vrouw moet wel zwijgen. Dan denk ik van, ja, dat op een of andere manier, dat spoort niet helemaal. Nee, niet binnen de muren van de kerk. Daar is de vrouw niet gelijk, hoor. Dat kun je van mij aannemen. Dus, het is een hele moeilijke discussie. Zeg maar, tussen ons valt het wel mee. Maar als jij bijvoorbeeld in die kerk met die discussie gaat beginnen, dan wordt het een heel moeilijk geval om dat zeg maar bespreekbaar te maken. Want ik denk dat het eerst moet zijn. Hè? Je moet het eerst zien dat je het bespreekbaar maakt. En daar is men nu dus mee begonnen. En dan krijg je natuurlijk zulke soort uitspraken. Maar ik denk als je dat volhoudt, en er komen steeds meer themaprogramma's die dit behandelen, ik denk dat er dan wel een kleine onderzwaai is. Dat er dan toch wel wat meer mag voor de vrouw. Maar helemaal dezelfde rechten, ik denk dat we dan nog een aantal jaar onderweg zijn, hoor. Maar ik denk, weet je wat ik denk ook dat niks eigenlijk ze verplicht om dat te doen. Hè? Want het is niet zo dat ze, het is eigenlijk gewoon een groep.
zoals je een manchat hebt of iets anders. Ja. En zij maken die regels binnen die groep. En die regels die zijn nou eenmaal zo. En het is niet zo dat ze dat mensen daar lid van moeten zijn. Hoe moet je het zien? Het is niet zo dat ze... Het is geen secte, bedoel je eigenlijk? Het is wel een secte, maar ik zeg niet dat het geen secte is. Nee, absoluut, het is wel gewoon een secte. Ik bedoel, ik zie daar geen verschil tussen. Maar ik zit meer te denken aan... Als je een voetbalclub hebt voor vrouwen, dan mogen bijvoorbeeld geen mannen binnenkomen. Nou, dat is gewoon de regel van de voetbalclub. Of ja, andersom. De douche bijvoorbeeld. Maar goed, zodra het in een echte regel komt die binnen een samenleving gaat gelden, dat je dus echt zegt van nou, dit is de wet, dan zit je in de problemen. Maar het gaat er nu gewoon om. Want ja, wat vind ik nou normen en waarden? En voor mij, wat mij betreft, gaat dat hele geloof gewoon over normen en waarden. Het gaat niet over wat is waar en wat is niet waar. Het is meer van, ja, welke normen en waarden houd ik aan? Ik denk ook nooit dat het geloof echt gaat over van, dit is zo gebeurd. En daar gaat het wel mis, denk ik. Dat als mensen zeggen van, ja, weet je, God of een hogere hand, die heeft de wereld geschapen in 6 dagen. En dat is echt waar. Dan denk ik van, nou, dat lijkt me erg onwaarschijnlijk als ik naar alle andere... andere aanwijzingen kijk. Maar ja, als zij zeggen van, nou, dat geloof ik gewoon zo. Ja, daar is geen spel tussen te krijgen. Want ja, als je nee, het zo daar gelooft, krijg je geen spel tussen. Die mensen die zijn zo overtuigd, Jan-Willem, van hun geloof. En ook knap, hoor, vind ik dat. En ja, in bepaalde situaties is het ook een ontzettend voordeel natuurlijk. Hè? Want ja, ik zit nou eigenlijk ook, dat weten jullie niet, maar ik zit zelf ook een beetje in een bepaalde situatie. Ik zal het heel even uitleggen. Mijn zuster, ik wil dat wel delen met iedereen, die woont in de Bijbelbelt. Hè? Ja. Die is dus ook getrouwd met een man die redelijk zwaar van de protestantse kerk is. En nou, heel gelukkig, hartstikke goed, weet je wel, helemaal perfect. Maar ik merk daar ook in de huishouding, weet je, tenminste wat ik altijd gemerkt heb, is dat de vrouw eigenlijk in huis alles te vertellen heeft, zeg maar, als het over het koken of over de keuken of over het huishouden gaat of over de dagjes uit. Maar de man die beslist gewoon de belangrijke dingen. Zo werkt dat daar in dat gezin. En nu heb ik ook, om even terug te komen op het geloof, hè, dat het ook zijn voordelen heeft. Mijn zus die heeft ALS. Nou, dat is natuurlijk niet zo leuk. Die gaat dus binnen nu en een half jaar overlijdt ze. Nou ja, ik heb dat geaccepteerd. Het is natuurlijk heel erg, die ziekte. Maar zij heeft dat geloof achter zich staan. En toen vroegen wij ook aan haar, hè, weet je wel, van ben je niet bang, weet je? Want je hebt ALS, je gaat dood. Nou ja, dan komt gelijk de Bijbel erbij. En van, nou ja, als God mij wil hebben, dan kom ik tot hem. Dus die is ook totaal niet bang voor de dood. En dan denk ik ook, weet je, van ja, dat is dan wel weer... Ja, aan de ene kant wou ik dat ook wel, snap je? Als iets je zoveel zekerheid kan geven, hè, dan is het ook mooi als je kan geloven. Ja, ik geloof helaas niet. Ik zeg het bij helaas, want ja, ik kan helemaal die filosofie niet rondkrijgen in mijn hoofd. Maar het is natuurlijk wel iets moois, hè? Want ja, je hoeft nergens meer bang voor te wezen, joh. Want ja, je bent hier maar tijdelijk, ja. Snap je? Ja, nou, dat vind ik wel. Dit is inderdaad, je hoeft nergens meer bang voor te zijn. Het wordt ook wel eens een beetje als excuus voor gebruikt, hè? Van, ja. Nou, weet je, het is nou eenmaal zo, het is nou eenmaal zo bedoeld. Over de man en vrouw, daar gaan we het zo dadelijk eens eventjes over hebben. We gaan zo dadelijk de stelling erin gooien. Die stelling is de vrouw die de man die zou moeten helpen in het huishouden. Ben je ervoor of ben je er tegen? Ik had vroeger een oude Duitse professor en die zei altijd... Ja, maar dat is toch wel een waanzin! Dat klinkt heel mooi in het Duits. In het Engels is dat natuurlijk madness. Dat linkt een beetje aan de stelling. Althans, de stelling van deze week is... mannen die moeten meehelpen in het huishouden. Het grappige van die stelling is dat ik ben er tegen. Ik vind niet dat mannen moeten helpen in het huishouden, maar dat is nog een andere reden dat Erik dat vindt volgens mij. Dus Erik, wil jij gaan beginnen met jouw betoog? Ja, nou ja, ik vind dus dat mannen... Even, we moeten eventjes de dingen starten. Ja, oké. Okay. Mannen dus niet hoeven te helpen. Dat zit dus, hè. Ja. Kan niet beginnen? Ja, nou, mannen helpen in de huishouding. Ja, ik vind dat dat helemaal niet nodig is. Want de vrouw die kan het allemaal best alleen. En aangezien de man toch de hele dag weg is, werken. En de vrouw parttime werkt vaak, niet de hele dag over het algemeen. Dan hoeft de man volgens mij niks in het huishouden te doen.
moet er wel een kleine kanttekening bij geven. Want om even terug te schakelen naar het vorige onderwerp wat betreft de kerk. Dat het nog wel heel veel in de Bijbelbelt zo is. Dat de man werkt en dat de vrouw niet werkt en gewoon thuis zit. Ik heb ook altijd in zo'n relatie gezeten dat ik het geld moest binnenhalen. En mijn vrouw, ja, die moest het huishouden doen. Dus ik hoefde ook nooit wat te doen. Hooguit mijn biertje pakken en hield het op. En verder werd ik helemaal bediend. Ja, en zo werkt dat, werkte dat in die tijd. Maar ja, als de vrouw niks doet, dan hoeft de man niet bij te springen. Dat vind ik en dat is mijn stelling. En hier blijf ik bij. Ik vind hem heel mooi, Erik. Wil ik heel veel op zeggen. Oké, even de stelling en daarna ga ik beginnen. De stelling is, de man hoeft niet te helpen in het huishouden. De man hoeft niet te helpen in het huishouden. En we gaan beginnen. De man hoeft niet te helpen in het huishouden. Ben ik het helemaal mee eens. Want als je het over helpen hebt, dan gaat het erover dat het de taak is van iemand. En die andere persoon die helpt daarmee. En dat vind ik fout. Want ik vind niet dat de man moet helpen. Ik vind gewoon dat de man het gewoon moet doen. Het is niet een taak van de vrouw waar de man dan bij moet helpen. Nee, het is gewoon de taak van het gezin. En dat gezin, dat bestaat vaak uit twee mensen. Vaak een man en een vrouw, niet altijd. En iedereen die doet daar zijn deel bij. En als je dus zegt van nou, de man die moet helpen, dan zeg je eigenlijk dat het de taak is van de vrouw. En dat vind ik dus niet. Iedereen is verantwoordelijk voor allerlei dingen. Voor het huishouden, voor werk. En dat zie je ook in Nederland. In Nederland zijn het steeds meer vrouwen die zijn gaan werken. De meerderheid van de vrouwen die werkt, zo'n 80% van de jongere mensen daar, is de vrouwen aan het werk. En dat betekent dus dat je allebei als man en als vrouw of als twee in een huishouden verantwoordelijk bent voor dat huishouden. Ja, nou, volgens mij, Jan Willem, moeten we eerst de discussie starten door te beginnen te vertellen van wat bij ons de huiselijke situatie is. Wat is bij jou de huiselijke situatie? Nou ja, weet je, ik doe werk en dan kom ik thuis en dan zit ik met een biertje en dan zeg ik, vrouw, je moet zwijgen en doe maar wat ik zeg. Ja, oké. Okay. Dus dat is jouw gebied. Nee, nou, ik zal het eventjes serieus behandelen. Ja, nee, de situatie is gewoon dat mijn vrouw en ik allebei werken. En we zijn allebei verantwoordelijk voor dat huishouden. Dus iedereen die heeft zo'n beetje zijn deel erin. Ik bedoel, ik doe ongeveer 80% van het koken. Het schoonmaken doen we een beetje gelijk. Mijn vrouw misschien een beetje meer. Maar dat komt omdat ze vrij precies is en mij daar niet in vertrouwt. Maar voor de rest doen we eigenlijk gewoon alles gelijk. Er is eigenlijk geen idee van de ene helpt de ander. Nee, het moet gewoon gedaan worden. En dat doen we samen. Ja. Maar zoals ze bijvoorbeeld stofzuigen en ramen lappen en zo, doe jij dat ook bijvoorbeeld? Want ja, ik moet je zeggen, toch merk je dat wel hoor. Dat vrouwen toch soms andere taken hebben als mannen. Want als ik bijvoorbeeld in mijn situatie kijk nu heb ik geen dagwerk meer, want ik heb de ochtendshow. Dus ik ben de rest van de dag kan ik lekker in het café zitten. Maar vroeger bijvoorbeeld, toen moest ik 's ochtends om 7 uur weg. Nou, toen kwam ik om 6 uur thuis. En ja, mijn vrouw was de hele dag thuis, dus die deed gewoon het complete huishouden. Ik hoefde niks te doen, hooguit de afvalzak buiten in de afvalbak pleuren en dat was het, weet je wel. En nu is dat eigenlijk niet anders geworden, want nu zou ik ook mee kunnen helpen. Maar ja, de was wordt nog steeds gedaan door mevrouw, er wordt nog steeds door mevrouw gestofzuigd. De ramen worden nog steeds door mevrouw gedaan. En ja, ik begin daar gewoon niet aan. A, omdat ik het misschien ook tussen haakjes niet wil. En B, omdat ik het ja, ook niet zo goed kan als dat zij het doet. Want ja, volgens mij is dat ook meer weggelegd voor de vrouw. Ja, dat is misschien een rare redenering. Ja, maar waarom dan? Want dat snap ik dus eigenlijk. Dat snap ik eigenlijk. In onze situatie, laat ik het zo zeggen. Hè? Ja, nee, want, maar jij zegt meer. Wat bedoel je met meer weggelegd voor de vrouw? Dat de vrouw dat eigenlijk dat nou, die taak is? Nee, maar die heeft daar gewoon meer kijk op, weet je wel. Als ik bijvoorbeeld zie, mijn zoon, die is dan nu 16. Nou, als ik zie hoeveel tijd ik met mijn zoon doorbreng overdag en hoeveel tijd mijn vrouw met mijn zoon bezig is. Nou, dan praat ik over dat ik ongeveer 30% bezig ben met mijn zoon en mijn vrouw 70%. Weet je wel, naar de sport brengen, dat doet mijn vrouw. Hem de kleren uitzoeken 's ochtends, dat doet mijn vrouw, snap je? Maar waarom dus, dan? Ja, op een of andere manier is dat gewoon ingeburgerd. Dat is misschien vreemd. Ik denk als het andersom was geweest, als mijn vrouw bijvoorbeeld de hele dag zou werken en ik zou thuis zijn, ik denk dat dan
de situatie anders zou zijn geweest. Ik denk dat ik dan wel meer in het huishouden zou doen. Maar ja, volgens mij is het overal nog altijd zo dat de vrouw... Ja, je kunt de onderzoeken er misschien wel bij halen. Dan zal het misschien anders uitwijzen. Maar wat ik in mijn omgeving merk, is dat de vrouw nog steeds het meeste doet in huis. En de man het minst. Dat strookt op zich wel met wat er uit onderzoek komt. Aan het begin van de coronacrisis, toen is de man ietsjes meer gaan doen in het huishouden. Dat kwam onder andere omdat heel veel mannen die moesten vanaf thuis werken. Maar het kwam ook omdat heel veel vrouwen in de essentiële beroepen zaten. Dus die moesten nog wel gewoon naar het werk toe, fysiek. En de man die zat dan thuis. Dus de man die ging wat meer doen. Dat was aan het begin van de coronacrisis zo. Maar nu dat die coronacrisis dus een andere fase is ingegaan, dat mensen dus wel weer gewoon naar het werk kunnen gaan. Wat men ziet in Nederland is dat het dus weer terugdraait. Als je kijkt naar de emancipatie in Nederland, dan staat op sommige lijsten staat Nederland behoorlijk hoog. Op andere lijsten staan ze weer wat lager. Als je kijkt naar de arbeidsparticipatie, dan staat Nederland wel goed met vrouwen. Vrouwen staan ietsjes lager met arbeidsparticipatie, maar dat is nog steeds rond... Want de 75-80%, dat scheelt niet heel erg veel. Naarmate ze wat ouder worden, gaan vrouwen wat minder werken en is de kloof ietsjes groter. Dus ja, het is inderdaad net maar waar je zit. Maar kijk, als je dus zegt van ja, maar zeg voor, de man en de vrouw die werken evenveel, hè? Dus wat is dan de reden, wat zou de reden ervan zijn dat de vrouw dan meer in het huishouden zou doen? Ik denk dat het ook in de natuur zit. Ik denk dat de vrouw meer een verzorgende functie heeft en de man meer een overlevingsfunctie. En dat is in de natuur ook zo, hè? Ja, maar in de natuur denk is het ik. Ook zo. Denk ja, maar in de natuur is het ook zo dat discriminatie gewoon heel normaal is. In de natuur is het ook zo dat we elkaar de hersens kunnen inslaan en dat de fysiek krachtigere persoon boventoon voert. En ik denk dat we daarin ons heel mooi gedistanceerd hebben van het dierenrijk. Ja, oké, op die punten wel. Maar op een hoop punten zitten we toch wel gelijk, hoor. De vrouw maakt zich nog altijd op, hè, voor de spiegel. Nou, dat zie je ook in de natuur, hè, dat de vrouwtjes de minst mooiste personen zijn. Hè. Mannen hoeven er geen moeite voor te doen. Want als die voor de spiegel staan, zijn ze zich nooit aan het opmaken. Of althans, een bepaalde categorie mannen niet. Dus nee, toch denk ik dat het ook in de natuur zit, hoor. Voor de vrouw. Dat vind ik dus geen goed argument, van dat het in de natuur zo is. In de natuur zijn er heel veel dingen... Zo waardoor we als mens eigenlijk, doordat we gaan nadenken en dat we kunnen gaan redeneren. En dat we ontwikkelen op die manier, sinds de jaren 50, sinds de jaren 20, zijn we verder gekomen. Dus ik denk dat we met onze denkkracht en met onze meer waarden en normen, dat we toch eigenlijk, wat dat betreft, eigenlijk gewoon zouden moeten streven naar een gelijke positie van man en vrouw in de samenleving. Ja, en ik denk dat het ook een beetje in de leeftijd ligt. Ik denk als je bijvoorbeeld een jong stelletje hebt in Amsterdam of in Den Haag of weet ik veel wat, die samen werken. Ik denk dat dan die taakverdeling wel redelijk gelijk is. Maar in die categorie van waar ik in val, zeg maar, boven de 50. Ik denk dat die toch nog een beetje in dat straniem van vroeger zitten, weet je. Want ik kan me goed herinneren, vroeger bij mij thuis. Mijn vader deed helemaal niks. Die kwam thuis en die ging op de stoel zitten en dat was het. En die bracht nog niet eens de afval naar buiten, weet je wel. Want mijn moeder deed alles. En dat wilde ze ook op dat moment. Want zij zorgde er gewoon voor. En het ligt er ook volgens mij een beetje aan in wat voor deel van Nederland je woont. Want ja, ik woon in Brabant dan. Hier in Brabant, daar wordt wel redelijk alles samen gedaan. Maar ja, wat ik zeg, hè, de vrouw die heeft toch nog steeds een groter aandeel in het huishouden dan dat een man heeft. Maar ja, over het algemeen werken de vrouwen ook, tenminste hier in deze buurt... Waar ik zit en wat ik merk in mijn kennissenkring, die werken minder als de man. En ja, het ligt ook een beetje aan in zeg maar waar je precies woont. Ja, ik zou eigenlijk bijna onze technicus Maarten erbij willen halen. Want ik ben wel eens benieuwd hoe het bij hem in zijn gezinssituatie is. Of hij wel in het huishouden helpt bijvoorbeeld. Want ja, hij spreekt wel vaak over mountainbiken. Maar ja, dan moet ook het huishouden gebeuren, hè Maarten. Maar volgens mij, even twee dingen, Erik. De eerste, dat leeftijd. Wij schelen niet veel van leeftijd betreft. Hoor. Wij schelen een aantal jaar, maar niet echt heel veel. Ik bedoel, dat gaat niet over... We zijn dezelfde generatie, dus dat is één. Maar ja, jullie werken ook allebei, hè? Dat is wij werken allebei. Dus daarom denk ik dat het minder met de leeftijd te maken heeft. Maar meer met de situatie. Dus wij werken allebei.
Maar goed, jij zegt nu zelf ook van, hé, maar ik zit nu in de ochtendshow, dus eigenlijk zou ik genoeg tijd hebben gedurende de dag en toch doe ik dus eigenlijk niet zo gek veel. Dus wat tijd betreft, is het dus ook niet. Nee, dat klopt, dat is het ook niet. Maar ja, ik moet je zeggen, van die taken is zij gewend. Dus ja, als ik die al ga afnemen, dan heeft ze ook een binnen. Ja, maar als je aan je vrouw, zou vragen van, goh, Wat zou ik kunnen doen? Dat vind ik dan meer. Dat vind ik ook weer. Moet ik ook heel eerlijk toegeven. Dat heb ik ook een tijdje terug gedaan. Ik zeg van, wat zou ik kunnen doen? Nou, zegt ze, jij zou bijvoorbeeld de was wel in de wasmachine kunnen doen en dan aan kunnen zetten. Ik zeg, nou ja, ik zeg, dat is goed. Dan doe ik dat wel. Nou ja, ik heb dat twee keer gedaan en we hebben twee keer kleding weg kunnen flikken. Dus dat is hem ook niet geworden. Dus dat doet mijn vrouw gewoon nou weer. We hebben hier wel een beetje taakverdeling hoor, maar niet met de grote percentages dat ik veel doe hier. Dat is me inmiddels wel duidelijk. Een man zou moeten doen, what a man gotta do. Zo zijn we aan het einde gekomen van een heel uur lang ondersteboven. Ik vond het leuk, Erik. Ja, inderdaad. Nou, we zijn op tijd opgehouden, want ik moet nog een wapenprint hier. We hebben het onder andere gehad over 3D geprinte wapens. We hebben het gehad over de gereformeerde kerk in Nederland, over de verdeling van man en vrouw. In Nederland kan er nog heel veel gedaan worden aan de verdeling van man en vrouw. Ik wil graag Maarten bedanken voor de techniek en Erik bedanken voor de medepresentatie. Ja, en jij Jan Willem voor de presentatie vanaf Australië.